Jij mooi nog wel smoked worden. Nou, ik ben bereid. Denk ik. Voor Ik Ben Benijd is uw panel alle dagen op zoek naar cultuur in Friesland. Joet binnen Hans en Gerard op een paard. Ik zou met mij nemen wel Tiel rekenen. Oké. Geef even iets aan naar een eilandje, dan geven we daar even heel rekenen. Ja. Jongens, de hiel, Zo. dat is belangrijk. Ja, ik denk je zit bier in. Zo. Mooi. Mooi smok. Daar zit net vol in, maar niet. Dat zijn skierenpenken. Dat zijn de beste hielen om te rekenen. Die zijn vet. Er zit een gaatje op zijde. Denk je erin? Hoppa. Dus hebben we de fikker inzetten, dan kun je hem ook wat warm worden. Ja. Zo, dan hing je hem zo zijn. Ja, wat rond ertussen Even wat zitten. rond dus. Ik krijg er helemaal honger van, hè? Ja. En nu maar we zien de warmte in te krijgen. En dat krijgt alleen als een trom uit te dekken. Nu moet haast die buk niet op hem steken. Vroeger wou ik het al heel graag, maar je komt er haast net tussen, jongen. Het is van huid op zon, kun je alleen een visker worden. Maar ik ga gewoon geluk hebben. Er was een visker in de buurt die houdt op en zijn zwan moet het visker worden en zo ben ik erin roegelen. Dit is eikenhout, mooi fjorden. Het eikenhout zit looizuur in en dat maakt het die specifieke rooksmaak eronder. Afsluiten en dan begint er met rekje. Ja. Neem je hem maar even naar nooit. Dan kom je uit waar. Ja. Zeg, is het bordje van Held van de Spaak hing je bij dat thuis? Ja, ik ben in één keer genomineerd door restaurants. En dan zeggen ze, goh, die man is op verantwoorde manier bezig met zijn vis. En nou, mijn eel is dus hartstikke lekker. Dat ben ik Held van de Smaak worden. Ja, ben je lekker, hè jongens? Ja, normaal is de vis op en dan denk je net hoe wat het proces daarvan is. Dus het is wel mooi om te zien hoe het gaat.